Wat is dit? Wat? Ik moet het thuis. Ja, maar. Wat? Hallo? Wat is dit? Dit is wanneer wat jij is dit? Wat is dit? En wie ben jij? En wie ben jij? Hoi, wat is dit? Aangeladen voor je schoondochter. Wat? En ik ben vast. Ik ben alleen maar vrouw en mijn moeder. Ja, naar die kamer. Wat? Maar het is wel maar beter naar huis gegaan. Je moeder is niet zo blij dat ik wakker ben. Hey man, hoi schat. Wie ben jij? Hoi. Wat? Ik ben je moeder. Wat heb je gehad? Wat heb je gehad? Hey. Je bent zo. Ga je weg? Ga je over voor mij ook? Kom, hé, ik ben je moeder. Nee, ik ga